It was a hard date. De oogst was mislukt. Velen hadden honger en werden ziek. Rovers maakten het land onveilig. Overal kwam je bedelaars tegen. Op een avond trekt Martinus de wacht op aan de poort van de stad Amiens. Hij had mij zijn drinkbus met mij voor mijn zieke paard. Zo'n leugens, dat zal wel water geweest zijn. Ik heb een stuk stof gekregen om een kleed te maken voor mijn broertje. Martinus, ik heb honger. Geef mij alstublieft iets te eten. Martinus, mijn vader is ziek en ik kan niet meer werken en we hebben dus allemaal honger. Martinus, rovers hebben ons huis in brand gestoken en we hebben niets meer. En we hebben kool. Mijn broertje is ziek, we hebben thuis geen eten voor hem. Martinus, mijn moeder is gestorven. Niemand zorgt meer voor ons. Mijn moeder gaat sterven van de honger. Martinus, we hebben thuis geen warme kleren meer. En ook geen vuur. Ook geen hout voor vuur te maken. Alles was uitgeveeld. En dan kwam pas die arme stakker. Die bedelaar die haast niet kon gaan. En die door iedereen onder de voeten werd gelopen. Maar Martinus had echt niets meer om weg te geven. Geen brood, geen kruim meer. Wat jammer, vriend, dat ik niks meer heb. Geen held en geen brood meer. Er waren zoveel bedelaars vanavond. Nooit eerder hadden ze zoiets meegemaakt. Een Romeinse officier die zijn mantel in tweeën sneed en deelde met een bedelaar. Iedereen vertelde het voort. Wat een dwaas, wat jammer voor die mantel. Die Romeinse soldaat geeft een hart van hout. Zo iemand vind je niet van. Zo werd het avond. Maar Martinus kon de armen niet vergeten. Moe bezette hij zich. Er waren nog zoveel armen die genoeg hadden. Martinus, herken je me niet? Martinus, herken je me niet? Hoezo zou ik jou herkennen? Ik heb je nog nooit eerder gezien. Bekijk deze mantel.
happy for Lady Bear. Wij luisteren naar het lied van de vrede. Vreugde om een kleinigheid. Met die kleinigheid kun je mensen wel eens uit de diepe nood helpen. Dat ze een stukje geen aardig maken.